Burgemeester Luc Wienans en wethouder Erik Geurs hebben donderdag het startsein gegeven voor de bouw van het Zorgplein. Het plein aan de Prins Hendriklaan gaat 9500 vierkante meter vloeroppervlakte omvatten. Het project wordt gerealiseerd in twee fasen. Het eerste deel brengt eerste en tweede lijns patiëntenzorg bijeen, zoals bijvoorbeeld een tandarts, apotheek en huisarts. In fase 2 worden 32 woningen gebouwd. Ook komt er een bushalte, grote parkeerplaats en een taxistandplaats. Het zorgplein moet per dag zo'n 1100 bezoekers gaan ontvangen.